En dat hebben we ook weer niet liever in het type. En zo is er op elk dier wel iets af te dingen en te plussen. En dat wil ik wel even benoemen, ondanks het voldoende. Johan, je bent hier keurmeester. Ja. Wat zien we achter ons voor soort geiten? Nou, dit zijn Nederlandse landgeiten. Dit is het oorspronkelijke oude Nederlandse ras, wat er tot 1900 in Nederland was. Waar de mensen zeg maar hun melk, tot die tijd hun melk en vlees van kregen. Zeker de armere boertjes en de gewone burger. In de crisistijd heeft de overheid besloten om een soort aan ontwikkelingswerk te doen op de arme zandgronden. En ter verbetering van de welzijn van de bevolking hebben ze besloten om melkgeitbokken uit Zuid-Duitsland en uit Zwitserland te halen, die de melkproductie bij de Nederlandse landgeit moest gaan verbeteren. En dat werkte zo goed dat die arme boertjes dachten van verrek, maar die kruisingen en wat er daarna weer uitkwam, die doen het veel beter als onze oude Nederlandse landgeit. Met als gevolg dat eind 60 jaren, de Nederlandse landgeit er bijna niet meer was. En er ergens in een dierentuin nog 5 oorspronkelijke echte rasdieren waren. En die waren op dat moment al zo ver ingeteeld, die stond eigenlijk op uitsterven. En met een terugfokprogramma hebben we de geitenstapel weer terug kunnen fokken naar een ruim 2000 dieren bij aangesloten leden. Ja, we zijn hier vandaag is monumentendag, dus niet voor niks, dit zijn eigenlijk levende monumenten. Wij noemen dit levend erfgoed. En wat is er vandaag hier aan de hand? Wat kan men hier doen? Men kan hier de leden van de LVNL, die kunnen hier met hun landgeit naartoe, met hun geit naartoe en het dier laten beoordelen of het voldoet aan de standaard van ons stamboek, zeg maar. Ja, en de keurmeesters die beoordelen dat in tweetallen of drietallen of het dier voldoet aan de kenmerken die wij in onze rasomschrijving hebben beschreven. Jullie gaan naar de keuring. Wat denk je? Zeer goed. Ja? Ja. Waarom is ze zo mooi? Ze is gewoon heel mooi en zo. De kleur is goed. Ja. Dus. Hoe lang heb je haar al? Het is een lam van dit jaar, dus. Spannend, hè? Ja. Ja? Ja, succes. Ja. Ik vind deze best stam. Hoe komt dat? Ja, we hebben gewoon heel veel geoefend. Ja. Ja, geoefend? Ben je veel bij ze? Ja, best wel. Gewoon elke ochtend sowieso, voordat ik naar school ga, gaan we ze even voeren en wat kuntjes oefenen. En ja, wat voor kuntjes kan ze? Ze kan hoog, dus dan gaat ze omhoog. En ze kan twist, dus dan draait ze een rondje op de grond. En ze kan met haar voorpootjes op een emmer staan. Waarom hebben jullie dit ras? Ja, ik vind het vooral gewoon heel mooi. Maar ja, ik vind geit ook gewoon heel leuk. Hier, eigenlijk geen dieren uit West-Nederland, maar voor de rest, bijna heel Nederland is vertegenwoordigd hier. Waarom ga je naar zo'n keuring toe? Nou, ik vind het wel leuk. Ik vind het ook leuk om te kijken, rond te kijken naar andere geiten en bokken kijken. Dat vind ik ook wel leuk. We kijken vooral naar de kop. De kenmerk van een Nederlandse landgeit is dat hij geen belletjes heeft. Dat zien we bij de melkgeiten bijvoorbeeld wel. Onze geiten en de bokken moeten allemaal hoorns hebben. En wat we heel graag zien is het profiel, en dat is het aangezicht van de kop, zeg maar, dat er een mooie bolling in zit. En liefst ook hele grove hoorns. Dat vinden we mooi. Nou ja, verder voor de rest is de Nederlandse landgeit een kort dier en staat ook niet zo hoog op de poten. Gemiddeld wordt een volwassen dier wordt iets van 80 centimeter hoog. Bok misschien 90, maar dat is wel het maximum. Ja, we onderscheiden ook 3 soorten hoornvormen bij de Nederlandse landgeit. Dat is de liervorm, dus die gaat zeg maar vanaf de kop uit elkaar. We hebben een sabelvorm, die gaat in feite omhoog en recht achteruit in een boog. En we hebben de ramshoorn. Nou, die is bijna niet meer terug te vinden, helaas. Dus we doen ons best om die misschien weer terug te vinden. Dus als er, ook al is er iemand die niet aangesloten is bij de Nederlandse landgeit, maar een bok heeft of een geit heeft met krom rondgaande hoorns zoals bij schapen, dan mag ze ook wel melden bij onze vereniging.